my Lord. You are is my Lord. You are is my Lord. Warabu Cristo. Roskairai, ay roskairai. Roskairai dat jy kan lekker boude kry. Bicycle ry, jy moet bicycle ry. Bicycle ry dat jy kan mooi weer ry. Daar kom die Alibaba, die Alibaba, die kom die see. Daar kom die Alibaba, die Alibaba, die kom die see. Wie zit dat? Stoksilalia, lopen, zagen die staan. Stoksilalia, Stoksilalia, lopen, zagen in een dans. Kan hem dan niet in een dans. Kan hem dan niet om meer goed te savani. Kan hem dan niet meer goed te savani. Kan hem dan niet. Je komt met zijn mee met trassen daar leden. Daar leden. Je komt met zijn mee met trassen daar leden. Daar leden. And we are marching to Pretoria, Pretoria, Pretoria. And we are marching to Pretoria, Pretoria. Oh, what would I give?